programma's. En dit geeft toch een hele nieuwe dimensie dankzij deze geweldige artiesten. Ik vond het een groot compliment waard. Dat vind ik ook. Leuk om te horen. Dankjewel, Tony. En ik ga zelf met de kandidaten. Derde kandidaatje van vandaag gaat het weer alleen doen, is Sharon Doorson. Van... Ja, heel populair. Heel populair is van de bekende Doorson woningen. Weet je wat, die heb je wel. Die doen het goed altijd. KK, kosten kopen. Ik ga eventjes bij je zitten, want jij doet van alles. Je bent een bezige bij. Ja, dat noemen ze zo, grote mensen. Dan zeggen ze dat. Nou, dat is eentje die... Hoe oud ben je? Zes. Zes jaar. Houdt van dansen heel erg. Je danst eigenlijk de hele dag? Ja. Wat voor soort dans doe je dan? Wat house of... House of... Hip-hop. En hip-hop. Van Henny Houseman, zeg maar. Die stijl een beetje. Heb je broertjes en zusjes? Een broertje. Een broertje. Klein? Ja. Ja? Ik heb niet echt klein. Niet echt klein. Hoe oud is hij? 3,5, dacht ik. 3,5. Wat vindt hij van mij? Ik vind jou een monster. Oh, ben je zo gek op kinderen. Oh ja, echt, maar dat is als grapje natuurlijk. Ja. Dat, ja. Hij bedoelt dat, dames en heren. Drie! Hij bedoelt dat als grapje. Het is een grapje. Goed zeg, ik schrik ervan. Een monster. Hoor ik hem op de achtergrond? Ja, ik hoor het. Wat een monster. Nee, hartstikke leuk. Is hij er ook vanavond of niet? Ja. Laat hem maar even hier komen. Zal ik hem even een spek geven? Is het over ook? Kom maar eventjes deze kant op. Hallo. Kom maar even, vriend. Kom eens, Lano. Hoe heet hij? Delano. Delano. Lano, ook nog eventjes. Kom maar. Omdraaien. Draai om. Wat heb jij over mij gezegd? Niks. Jij vindt mij een hartstikke, hartstikke liefie. Oh. Ja, liefie, precies. Hartstikke lief. En dat van monster was een grapje, hè? Ja. Natuurlijk. Kom eens dichtbij. Hartstikke goed. Als het Jellin zegt, jeetje, keihard. Nou, wat ga je doen? Mariah Carey. Wat? Mariah Carey. Mariah Carey. Dat is goed. Wat heeft ze aan? Een zwart jurkje. Is dit het misschien niet? Nee. Het is een beetje groot. Wil je nog... Hij kan er weer uit, hè, natuurlijk. Ja, ga maar. Neem nog een spek mee van onderweg. Nog één. Neem maar eentje mee. Of wil je een andere kleur liever? Weet je niet. Ja? Nog vriend? Hartstikke goed. Doeg. Pas op. Valt op zijn playback, zeg. Ja. Nou, kom op. Andere kant. Andere kant? Ja, tuurlijk. Ja, deze. Dat is hem, hè? Ja. Maar je kerel heeft niet zo gek veel aan, maar ze heeft wel een hele mooie stem. Hé? Alsjeblieft, ik wens je heel veel succes. Het derde kandidaatje van vanavond, Mariah Carey. Treated me kind, sweetness for me, carried me through desperation, to the one that was waiting for me. It took so long, still I believed, somehow the one that I needed would find me eventually. Vision of a love, and it was all that you've given to me. Right through the night, I was so alone.
you've given me. I realized the dream, and I visualized the love that came to me. Feel so alive, I'm so thankful that I've received the answer that I had. Hoe oud was je ook alweer? Zes. Zes. Ik ben in één keer ongelooflijk 42. Ja. Carlo. Ja. Ja, dit is natuurlijk ongelooflijk. Want ik had me eigenlijk voorgenomen, Annie, om vooral niet te gaan slijmen. Echt waar. Ik denk, ga niet slijmen dat ik iedereen goed vind. Maar ik wil even tegen je zeggen. Je hebt power, je hebt passie, je hebt lef. Je bent een artiest, je bent gewoon, nou ja, daar zijn we allemaal mee eens, denk ik, gewoon helemaal top. Dit is klasse. En zes jaar, is ongelooflijk. En ik wil nog even zeggen, dat vergeet je dan bijna als je dan zo zit te kijken, maar dat koortje ook, complimenten. Ja, dat wisten we al. Ja. Hey Bulletje, je zit met bloemen klaar. Hallo Bul. Oh god, ja, hij heeft het. Ja, dat heeft hij heel af en toe, heeft hij dat. Is je helemaal verstart? Even naar hem toe, even te hem spreken. Bul, hallo. Hallo, Bul. Ja, je zit in de mini Peter Show. Waar is ze? Auw! Laat maar, dat is wat meer gebeurd. Dat vindt hij het heel goed. Oké. Ja, Tony Eijk. Ja, en ik zeg vaak... Excuses voor alle koeien die kijken. Hij heeft dat wel eens meer. En ik zeg vaak dat in de mini-playback show dat het geweldig is om in de jury te zitten. Ja. Maar soms ben ik niet te benijden en ik denk dat de kijkers dat thuis met me eens zullen zijn. Want wat moet je hier nou over vertellen? En het gebeurt toch wel eens regelmatig dat je in dit programma met een mond vol tanden zit. Ja. En ik weet absoluut niet wat ik over deze jonge dame van 6 jaar moet zeggen. Want het was de perfectie in de top. Het was geweldig. Compliment. Ja. Inmiddels heeft Bulletje de tijd om... Even helemaal tot zichzelf te komen. Of het allemaal goed af, want ik denk het wel. We gaan eerst even samen naar de reclame. Daarna heel vlug weer terug. Fruity meets frutella friends. Share a smile. Taste that goes on for miles and miles. Let's all have some of that fun together. Frutella. Let's all share the taste together. Frutella, come on. Dat is mooi, hè? Massief kersen. Dat hebben we gekocht bij Meubelcentrale Heijlen. Wat een keuze. Ongelooflijk. Mooi. Alles even betaalbaar. Massief. Design. Modern. Te veel om op te noemen. Echt leer. Dat was liefde op het eerste gezicht. Bij Heijlen.
André Lon weet hoe belangrijk haar kan zijn. Daarom heeft André Lon glansshampoo met provitamine B5. Het voedt en versterkt het haar van binnenuit. En geeft het een prachtige glans. Er was eens in Euro Disneyland... De wonderlamp! Ik wens... Die lamp is van mij! Doe dan, vertrouw me. Aladdin! We krijgen hem wel terug. Kijk, Jafar! Hij is van mij! Nu mag je je wens doen. Ik wens dat hij hier altijd kan blijven. In Euro Disneyland komen al je wensen uit. Voor reserveringen bel 068310 of ga naar uw reisbureau. Iedere week kunnen ze vallen. 1 miljoen ballen. 1 miljoen of meer. De hoofdprijs bij Lotto Jackpot. En daar is Lisa in de nieuwe creatie van Huggies. Wat een pas. Zo dun. Sluit schitterend aan op het lichaam. En kijk eens naar het materiaal. Kleenex introduceert Huggies ultradunne luiers. Veel dunner dan gewone dikke luiers. En ongelooflijk, ze houden uw baby's huidje toch lekker droog. Geen twijfel mogelijk. Huggies steelt absoluut de show. Nieuw. Kleenex Huggies. Een drogere luier is er niet. Do not try this at home. Try this. Nieuw. Hotdogworstjes van Unox. Homemade. Nieuw Kiwi Elite, snel en gemakkelijk. Genietje van Mild. Dag dames en heren, jongens en meisjes. Hartelijk welkom terug na de reclame. We zijn bezig met de mini Pepek Show. Het tweede gedeelte komt eraan. En er komt een hele winkel vol. Jacob en Sake, Tijmersman, Ido Harkema en Paulus Kooistra. Jongens, we gaan het zo doen. Je doet allemaal een stapje naar voren. Je zegt je naam, je hobby's, wat je wil worden en dat soort dingen. Weet je wel? Dat lijkt me gewoon verstandig. Anders wordt het een rotsertje door elkaar heen. Dus je stapt naar voren toe, je zegt even je naam en noemt even alles op wat je kwijt wil. Sta niet zo vreselijk in je microfoon te lachen, joh. Vervang het even goed te lopen, die schapenlach. Hey, kom op, jij als eerste gewoon, kom op. Nee, eventjes een beetje show. Beetje, niet zo houterig, dat doe ik al. Gewoon een beetje zo. Ik ben Jacob. Welke camera doe je? Ik ben hier spannend. Mijn hobby is binnen kids en voetbal. Wat? Ondertiteling graag, ik versta er niks van. Wat zijn je hobby's? Kaatsen en voetbal. Kaatsen? Wat is kaatsen? Oh. Dat is als je schaats zonder ding om, zonder ijs. Nee. Maar wat is kaatsen, joh? Wat is dat? Is dat kaatsenbal? Wat een vroegere spel, zo wat je... Met maar eens opslaan. En we staan een twine perk en een maat opslaan. Nou, wegwezen, want dat is niet te verstaan. Het zwaai in de park en waar kom je er vandaan? Waar kom je weg dan? Kom je daar weg? Waar kom je weg? Doe jij stellen, waar je wegkomt. Zeg waar je wegkomt. Iets spannend.
Uit wat? Uit Spanen. Uit Spanen, nou, ja. Wel spannend. Hé, hey, nou, kom een stapje naar voren toe. Hallo, ik ben die en die. En een hobby's, en een verkering misschien, of leuk. Nee. Stil dan toch! Kom op dan. Ik ben Saken en ik ben die in Spanen. En mijn hobby's zijn voetballen en kletsen en zwemmen. No. Ja. Ja. En hij eet veel pindakaas. Nee. Ja. Ik ben er nog klaar mee, jongens. Hartstikke goed. Nee. Hey, wat leuk in die eigen taal. Jij bent geweest, nou jij, hè? Naar voren toe, kom op. Ik ben Paulus Koistra en ik woon in Spanje. En mijn hobby's zijn fietsen. Lekkere wijn. Schaatsen. Korfbal, zwemmen. En het liefste wat ik eet is patat. En gourmet. Ja. Gourmet? Ja. Ja, ga nog verder. Wat nog meer? En dat was het. Dat was het. Dat was het. Nou, jij? Ik ben Ido Arkema en ik kom uit Spanje. Ja. En mijn hobby's ben ik een kartbal, keten en... Keten en jongen. En wat ik ook heel prettig vind. En met die meiden. Wat een machtige taal, zeg hé. Dat wordt een hele klus om dat een beetje leuk te monteren, hoor. Hey, en was er ook eentje die presentator wilde worden? Wie was dat? Jacob. Jacob, was jij dat? Ja, ik wil later presentator. Presentator, maar goedenavond allemaal. Hartelijk welkom. Nou, dat wordt een raar programma. NCV. Wat, NCV? Nou, Frank Masmeijer, je moet dat kunnen. Hartstikke leuk. Nou, jongens, we gaan even kijken. Wie gaan we doen? Een groep. Clearwater Revival. Clearwater Revival. En volgens mij is dat door een van de vaders bedacht. Want het is muziek van vaders. Hoe oud is je vader? 34. 34. Een jong broekje nog eigenlijk. Ja, bij mij vergeleken. Ik ben namelijk 36. geweest. Hey, Cletus Clearwater Revival. Wat zei je vroeger altijd? Cletus Clearwater Revival, weet je nog? Een schrapje. Ja, vroeger waren we minder leuk. Absoluut. Waar is de kleding? Die kant. Wat hebben ze aan? Een beetje... Ja, niet te geloven, hè? Ga maar even zoeken, jongens. Maar niet in de verkeerde hoek. Hij heeft het hier al. Daar is het trouwens ook wat. Ja, doet het ding nog aan. Zij spelen dat ze nog zoeken. Dat is hartstikke leuk. Zoek, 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 zoek. Ja, een beetje van die mafketel-dingen aan, hè? Ja, van die bloemetjes en glitterpakken. Laat even zien aan de kijkers op van thuis. Kijk eens. Ja, dat is hem al, hè? Een soort van pyjama's lijken het wel, hè? Nou, jongens, ik wens jullie veel succes. Het zijn de vierde kandidaatjes van vanavond. Een hele groep. En ik wens ze veel succes. Cletus Clearwater Revival. Someone told me long ago.
Bands Clearwater Revival. En nou, het lijkt wel of jullie inderdaad heel wat jaren ouder zijn geworden. Met baarden en zo zagen ze uit. Eentje met een bril, ook met zo'n snorretje. Voortreffelijk gedaan. Bulletje, dit zijn die vier jonge Friezen. Die herken je bijna niet meer. Ongelooflijk. Ongelooflijk, inderdaad. Ik was ook onder de indruk hoe hij die microfoon vasthield. Hè? Dat hij dan helemaal zo, ik dacht, als een soort haring. Ja. Zo zijn mond die liet zakken. Ja. Ik heb nog nooit iemand zo goed Mick Jagger na zien doen. Echt waar. Mick Jagger, Creedence Clearwater Revival. Wat zeg je? Je ziet al misschien op het circuit. Dat is van de Rolling Stones toch dit? Nee. Bull. Ik word gek van dit programma. Ik snap er helemaal niks meer van. Dat hebben we al heel lang door hoor, dat jij dat niet snapt. Nou, in ieder geval vond ik het ontzettend goed. Nou, daar ben ik blij om. Kan ook. Ja. Ja. Jullie krijgen in ieder geval allemaal al een dikke pakket. Niet van mij, maar van Irene. Ik heb er net even opgebeld. Ze zegt, nou, wat vind je ervan? Ze zegt van, nou, ik vind het helemaal top. Vooral de microfoonbeheersing, wat Bulletje al zei, was ook heel goed. En dan staat hij dus zo en dan moet hij nog wat zingen. En dan gaat het ook even zo, ja. Weet je wel. Ja. Heeft hij dan heel goed in de smiezen. En jullie zo erbij met die baasjes. Top. Leuk. Goed zo. Dankjewel, Carlo. Tony. Henny, ik vond het geweldig. En vooral om te weten dat wij vorige week al een winnares hadden uit Friesland. Ja. Dit is echt Friesland, Bob. En dit zijn ook jongens naar mijn hart. Want wie houdt er tegenwoordig nog van korfbal en van kaatsen? Nou, dit zijn echt jongens die moeten uit Friesland komen. Ja. Ik vond het fantastisch gedaan, Henny. En ik hoop dat je het met me eens bent. Ja, daar ben ik zeker mee eens. Ja, absoluut. We gaan even kijken naar de mini-moppetrommel. Wil je die eventjes even zijn Fries aankondigen, de mini-moppetrommel? Dames en heren, hier komen de mini-moppetrommel. Hier komt de mini-moppetrommel. Zelfde? Ja. Henny, weet jij hoe een koe een haas vangt? Moet je een papiertje naar beneden, dan zien we je kopje niet op televisie. Hoe een koe een haas vangt, nou? Ik weet het. Moet jij nee zeggen? Ik moet nee zeggen, nee. Ik ook niet. Tja, dat is toch een raar, hoe kom je daar nou aan? Mijn vader heeft het gezegd. Ja, je vader zei dat je dat moest vertellen? Ja. Leuk. Ga je gewoon zitten eten, lekker op de bank bij me? Nee, dit is voor jou. Voor mij? Oh, merci, bedankt. Wat kom je nou, Moppie? Wat? Hoi, moet je mossel, hoor. Moppie. Wat is nou een mopje? Nee? Wat is een mopje? Wat is nou een mopje? Nee. Hartstikke bedankt, hè? Lekker zeg. Hoe kom je in dat koekje? Heb ik gevonden op de grond. Toch hartstikke bedankt. Lekker. Wat is nou precies een crashauto? Leg dat nou eens uit. Je gaat uit elkaar. Maar wat moet je dan doen dat hij uit elkaar gaat? Dan gaat hij uit elkaar. Ja. Maar is dit speciaal, zeg maar, op geprepareerd? Weet je wat het is, geprepareerd? Ja. Ja? Nee. Jij niet? Ik niet, maar Jasper weet het ook niet. Nee, maar hij zegt dat hij het wel weet gewoon. Ja, dat is niet. Nee, maar er zit gewoon interessant te doen. Ja. Hoe heet jij? Ik heet Germati. Hoe? Germati. Germati? Ja. En hoe weet jij? Hoe heet? Nou, dat weet je best. Natuurlijk wel. Henny Huisman. Oh, precies, daarom. Mij een beetje uit de dagen. Henny Huisman? Hoe zeg je dat? Henny Huisman. Dat is toch wel een beetje vreemd? Doe gewoon. Nou, ik doe gewoon een beetje uit de dagen, weet je dat? Nee. Natuurlijk wel. Echt niet? Doe jij een beetje gewoon? Echt wel. Val ik mee of val ik tegen? Je valt tegen. Ik val tegen. En jij wilde in de moppetrommel? Ja. En dan ga je een beetje zeggen van mij dat ik tegenval? Ja. Vind je me niet leuk? Wat vind je niet leuk aan me dan? Mijn haar. Leuk of een beetje stom? Kale kop. Wou jij in de moppetrommel? Ja. Waar is de moppetrommel dan? Hier toch? Die zit je toch nu toch in? Wauw, wat bezig. Jasper, jij moet tegen Henny zeggen, Henny, weet jij hoe een koe een haas vangt? Dan zegt Henny nee en dan zegt ja, ja. Met ja, ja oké, okay. Ja, nou wordt hij leuk. Ja. Ja, vertel op. Jij zegt nee en nee. Ja, maar moet ik echt... Ja, wel, maar ik moet toch eens horen waar ik nee op zeg? Met de net. Met de net.
Ja, met een net. Wat met een net? Dat is de clue. Dat was weer de mini-motiprobabel. Een heel leuk onderdeel in de show. Maar we gaan verder met de mini-productshow. Hier is Guillermo Lansman. Heel goed. Guillermo, mooie naam. En je hebt een bijzonder verhaal aan ons allemaal te vertellen. Je kijkt nu nog wat verschrikt zo van wat zou je bedoelen. De pet moet ietsje naar achter, zodat je goed kunnen zien. Zo, daar, zo. Dat het licht in je ogen schijnt. Guillermo, vertel het eventjes. Er is iets dat begint met het verhaal over de politie. Ja? Dan krijgt de politie een vervolg. En uiteindelijk krijgt het vervolg ook weer een vervolg. Ja. En thuis denk je natuurlijk van, nou, waar gaat het over? De laatste kandidaat, wat is dit voor geheimzinnigs? Maar het is een mooi verhaal. Vertel op. Eerst wil ik politie worden. Daarna militair. Daarna militair. En daarna voetballen. Of je het niet druk genoeg heeft. Maar waarom precies? Want je begint met politie. Waarom bij de politie? Kan ik mensen arresteren? Dan zijn ze gearresteerd. Ja. Alle boeven zijn opgepakt. Ja. Het is dus rustig op straat. Ja. Dan militair. Waarom ja. dan militair? Omdat nog naar andere landen gaat en dan heb ik zo een kanon. Met een kanon. Voor de vrede. Ja. En wat dacht Guillermo dan? Dan zijn er geen boeven meer, dan is er dus vrede. En dan is het leuk eigenlijk tijd om te voetballen. Ja. Zo heb je het bedacht. Ja. Wat is je favoriete club? Feyenoord en Ajax. Dat kan niet. Sorry, maar dat kan niet. Je bent of voor Feyenoord of voor Ajax, dat kan niet. Nee, niet lang nadenken. Feyenoord. Toch Feyenoord. Ik zei het al, je bent of voor het een of voor het ander, maar de beste speler zit bij iemand anders, geloof ik. Hè? Bij Ajax. Degene die... En wie vind je dan het leukste? Jari Limane. Jari Limane. En die zit bij Ajax en je bent eigenlijk gek van Feyenoord. Het is een beetje een vreemde combinatie, vind je niet? Ja. Ja. Nou weet ik ook een beetje een vreemde combinatie, maar daarom vond ik het juist wel leuk. Zeg maar wie je na gaat doen. André van Duin. Ja. Nou, het is iets spierwit, André altijd. Alhoewel, op Aruba valt het een beetje mee en hij heeft rood haar. Je hebt zo'n mooi bruin kleurtje en zwart haar. Hoe moet dat nou in hemelsnaam? Een André van Duin. Sminken. Gewoon, ja, je moet, ja, wij zijn wel gewend om kindertjes bruin te maken, maar dan moeten we jou wit maken. Ja. Hè? Dat is toch eigenlijk heel vreemd, maar wel leuk. Ja. Ben je fan van André? Ja. Je dacht, hij woont op Aruba, is een lekker warm land, dus ja. Ik ga hem nadoen. Ja. Welk liedje ga je doen? Als je huilt. Als ik huil? Nee, ik. Wacht eventjes, jij huilt? Ja. En daar zing je over? Ja. Is dat liedje met dat hele speciale apparaat met zo... Ja. Wie heeft dat gemaakt voor jou? Gewoon gekocht. Dat kun je kopen? Ja. Dat zijn die huilbrilletjes. Oh, ja. Misschien wel handig voor een surprise show een keertje om zo'n ding op te zetten. Want dat kost me altijd maar tranen. Even kijken. Gekke kleding moet André aan, hè? Die houdt altijd van vreemde jasjes en ruitendingetjes. Ja, daar zie ik al iets hangen wat erbij past. En een beetje gekke pet. Is dit een leuk ding? Ja. Ja? Ben je helemaal tevreden zo? Ja. Goed zo. Dames en heren, jongens en meisjes, de laatste kandidaat van vanavond, André van Duin. En goed zwaaien. Als je goudvis is verdronken in zijn kom, wanneer je naar je vrouw kijkt en je wordt ineens niet goed. Als je zelf gaat zitten op je nieuwe hoed.
als je op jacht gaat en konijnen schieten terug. Als je je snijdt bij het scheren in je rug. Al wanneer gaat dan dansen op een mijn die je niet ziet, dan heb je reden om te huilen van verdriet. André, als hij dan huilt, huilt hij weer uit één oog, aan de rechterkant. Heb je nog een beetje water over? Ik denk het niet. Je denkt het niet? Probeer nog eens even één keer, eventjes, hoe dat... Ja, dat is helemaal... Ja, hij is helemaal uit... Ja, nou, ja. Denk het niet, zo zeg! Goed hoor, jongen. Tony Eijk, nou, wat een straal nog, hè? Ik vond het geweldig en hij is precies André. Ja. Want ik heb vanavond met hem een bordje eten gehaald. Samen hebben we samen gezellig gekletst. André is een jongen die geen pretenties heeft, geen verbeelding en hij is net zo sympathiek. En het leuke is, hij doet André subliem na met die scheve mond. De timing is precies André van Duin en hij heeft de hele zaal plat. En niet alleen de zaal, maar ook de jury en vooral de voorzitter van de jury. Nou, hij heeft het fantastisch gedaan. Leuk om te horen, Tony. Belletje. Ja, dat, vooral dat bekken trekken, hè? Jawel. Dat vond ik waanzinnig en eigenlijk wou ik een soort deal met hem maken, dus een regeling. Als ik nou die pet van hem mag hebben, van Chicago Bulls, hè, dan laat ik je winnen. Dan koop ik hem wel even om, want die laat zich makkelijk omkopen. Nee, dat wacht even, dat gaat niet. Hoezo? Je geeft of een pet, gewoon leuk. Ja, maar als ik nou regel dat hij wint, dan krijg ik die pet. Dan kun jij het toch niet regelen? Nee, dat doen we... Tony Eijk laat zich makkelijk omkopen, man. Nee, dat doen ze... Nee, nou, daar zit het alsof we jaren bij, dat doen we niet. Geef gewoon die pet en vraag daar niks voor terug. Doe eens een beetje sportief. Nee, die pet is van hem, die wil ik hebben. Je snapt ook niks. Is het zijn pet? Ja! Wat een dom figuur, ja, dat je dat niet eens snapt. Ja. Nou, geef het terug. Terug? Geef terug, bulden. Is raar. Blijf van die jongens je spullen. Je hebt uit de kleedkamer geleend. Het is je eigen pet. Nou, dat is helemaal mooi zeg. Carlo, dat kan toch niet? Het kan niet, het kan niet. Ja. Het is verboden. Je moet je schamen. Ik moet je niet mee. Ja. Goed, nou, ik ga toch even wat zeggen. Wat ik heel goed van je vindt, gewoon een bekkie. Je hebt een lekker bekkie, een goed komiek bekkie. Je moet het ook staat maar... Staat het daar? Hè? Staat het daar? Ja, kijk, hier heb ik het opgeschreven. Heb je het opgeschreven? Kon je niet onthouden? Het staat nou met Bekkie, staat nou met 1 K of 2 K. Nou goed. En je moet ook maar natuurlijk durven om zomaar even op de grond te gaan liggen hier. Ja. In Alsmeer. In de studio. En ik wou nog één ding vragen. Misschien kan dat nog... Even zijn handtekening. Want het wordt een groot artiest namelijk. Maak ons nou. Even je handtekening. Dan gaan we inmiddels...
eventjes kijken naar fragmentjes van alle vijf de acts van vanavond. Kom eens aan. Een nieuw begin. Een nieuw begin. Wij zijn nu vrij. Wij zijn nu vrij. Wij staan nu in. Een nieuw begin. Voor jou en mij. I had a vision of a love. And it was all that you've given to me. Prachtig allemaal en leuk en spontaan en goed gedaan. Maar wie wordt er nou nummer 1 en 2 en de rest op de derde plaats? Dat weten we inmiddels. We gaan het zo aan Tony Eijk vragen. We gaan alleen eerst Carlo Boshart bedanken. De groet aan Irene Moors en veel succes met Telekids. Dankjewel, Carlo. Bulletje. Ja. Normaal gesproken zeg ik altijd even heel snel, jij bent er volgende week weer bij, maar je bent er volgende week niet bij. Ik ga naar Spanje aan een hele grote show meedoen. Ja. Voor stieren met een soort rode doek. Ja. En met speertjes, ik weet het, is een eenmalige show. Een soort stierenslag. Ik weet niet, een eenmalige show schijnt het te zijn. Ja. Dan ga ik ermee, dus volgende, Volgende week ben je er niet, maar dan ben je er weer. Daarom wel. Nou, veel succes dan, Bul. Nee. Wat leuk, voor de Spaanse televisie gaat hij optreden. En Tony, hij blijft gewoon bij ons. Ja, maar, en ik kom hier ook met de uitslagen. Ja, natuurlijk. En die zijn zeer verrassend, want we hebben uitsluitend prijswinnaars. Ja. En ze hebben allemaal vanavond de derde prijs gewonnen. Ja. Heb je een kaartje van vorige week of zo? Nee, oh. Want ik heb nog een extra verrassing voor jou. Nou, vertel dan. Want jij weet absoluut niet wie er op nummer 2 is geëindigd. Ik niet. En nog niet. Is de act Aladdin. Aladdin! Oh, dat is prachtig. Zal ik hem aan jou geven? Dat goed. En op nummer 1 is gekomen, en dat hadden we een beetje verwacht, Mariah Carey. Mariah Carey. Ze deed het toch wel echt fantastisch, hè? Maar dat geldt natuurlijk ook voor jou, alsjeblieft, een derde plaatsbeker. En dan hebben we hier nog de groep, zal ik hem jou geven? Jij bent de zanger. En dan geef ik hem ook aan André van Duin. Inmiddels buiten beeld de tafel weggehaald, zo gaat het op de televisie. Dames en jongens en meisjes, aanstaande vrijdagavond zijn we weer RTL 4 met een nieuwe aflevering van de Mini Palet Show. Hier stond je dan vanavond. Het was wel spannend en toch ook fijn. Maar zoals bij elke wedstrijd kan er maar één de winnaar zijn. We laten ons niet kennen, we gaan gewoon maar door. Want wie niet tegen zijn verlies kan, die is maar ziende voor. Met z'n allen, met z'n allen. Some more.